Lezen we nu samen Colossenzen 2. Want ik wil dat gij weet hoe grote strijd ik voor u heb. En voor degene die te Laodicea zijn, en zoveel er mijn aangezicht in het vlees niet hebben gezien. Opdat hun harten vertroost mogen worden en zij samengevoegd zijn in de liefde. En dat tot alle rijkdom der volle verzekerdheid des verstands, tot kennis der verborgenheid van God en de Vader en van Christus, in de welke al de schatten der wijsheid en der kennis verborgen zijn. En dit zeg ik, opdat niet iemand u misleide met beweegredenen die een schijn hebben. Want hoewel ik met het vlees van u ben, nochtans ben ik met de geest bij u, mij verblijdende en ziende uw ordening en de vastigheid van uw geloof in Christus. Gelijk gij dan Christus Jezus de Heer hebt aangenomen, wandelt alzo in hem, geworteld en opgebouwd in hem en bevestigd in het geloof, gelijkerwijs gij geleerd zijt, overvloedig zijnde in hetzelfde met dankzegging. Zie toe dat niemand u als een roof vervoeren door de filosofie en ijdele verleiding naar de overlevering der mensen, naar de eerste beginselen der wereld en niet naar Christus. Want in hem woont al de volheid der Godheid lichamelijk. En gij zijt in hem volmaakt, die het hoofd is van alle overheid en macht. In welke gij ook besneden zijt met een besnijdenis die zonder handen geschiedt, in de uittrekking van het lichaam der zonde des vleeses door de besnijdenis van Christus, zijnde met hem begraven in de doop, in welke gij ook met hem opgewekt zijt door het geloof der werking Gods die hem uit de doden opgewekt heeft. En hij heeft u, als gij dood waart in de misdaad en in de vooruit uw vleeses, medelevend gemaakt met hem, al uw misdaden u vergevende, uitgewist hebbende het handschrift dat tegen ons was, in inzettingen bestaande, het welk, zeg ik, enigerwijs ons tegen was, en heeft dat zelf uit het midden weggenomen, hetzelfde aan het kruis genageld hebbende. De overheden en de machten uitgetogen hebbende, heeft hij die in het openbaar tentoongesteld en heeft door hetzelfde over hen getriomfeerd. Dat u dan niemand oordeelde in spijzen of in drank, of in het stuk des feestdags of de nieuwe maan of der sabbatten, welke zijn een schaduw der toekomende dingen, maar het lichaam is van Christus. Dat dan niemand u overheerse naar zijn wil in nederigheid en dienst der engelen, intredende in hetgeen hij niet gezien heeft, te vergeefs opgeblazen zijnde door het verstand zijns vleeses en het hoofd niet behoudende, uit het welk het gehele lichaam door de samenvoegselen en samenbindingen voorzien en samengevoegd zijnde opwast met goddelijke wasdom. Indien gij dan met Christus de eerste beginselen der wereld zijt afgestorven, wat wordt gij, gelijk of gij in de wereld leefde, met inzettingen belast, namelijk raak niet en smaak niet en roer niet aan, welke dingen alle verderven door het gebruik, ingevoerd naar de geboden en leringen der mensen, de welke wel hebben een schijnreden van wijsheid, in eigenwillige godsdienst en nederigheid, en in het lichaam niet te sparen, doch zij niet in enige waarde, maar tot verzadiging des vleeses. Liefde gemeente, u had het misschien wel gemerkt dat ik zondag 27 van de Heilige Catechismus, Heidelbergse Catechismus, even had opgespaard, even in de wacht had gezet, omdat het zo goed past op een dag als deze, waarop we toch in het bijzonder ook mogen stilstaan bij de kinderdoop. Vanmiddag, als de Heer het geeft, zal er aan 5 babytjes het teken, het zegel van de Heilige Doop worden betekend. En dan is dit wel een hele mooie voorbereiding. Vanuit de Heidelbergen met elkaar stil te staan bij wat betekent toch de Heilige Doop? En aan wie komt het toe? Wat betekent het niet? Wat betekent het wel? En wie komt het toe? Het belang ook van de kinderdoop. Vandaar vanmorgen zondag 27.
En als de Heer het geeft, willen we vanmiddag verder gaan met de psalmen. De psalmen waar we eerder mee begonnen waren. De liederen van de opgang. En daarvan dan in het bijzonder psalm 125. Wij lezen met elkaar de vragen. Vraag 72. Daar begint het mee. Is dan het uiterlijk waterbad de afwassing der zonde zelf? Een heel kort antwoord volgt erop. Nee. Nee, net. Want alleen het bloed van Jezus Christus en de Heilige Geest reinigt ons van alle zonden. Vraag 73. Waarom noemt dan de Heilige Geest, die de Bijbelschrijvers heeft geïnspireerd, de doop het bad der wedergeboorte en de afwassing der zonden? Antwoord: God spreekt al zo niet zonder grote oorzaak. Namelijk niet alleen om ons daarmede te leren dat gelijk de onzuiverheid des lichaams door het water, alzo ook onze zonden door het bloed en de geest van Jezus Christus weggenomen worden, maar veel meer omdat Hij ons door dit goddelijke pand en waarteken wil verzekeren dat wij zo waarachtiglijk van onze zonden geestelijk gewassen zijn als wij uitwendig met het water gewassen worden. Vraag 74. Zal men ook de jonge kinderen dopen? Antwoord: ja, het. Want mitsdien zij al zowel als de volwassenen in het verbond Gods en in zijn gemeente begrepen zijn. En dat hun door Christus bloed de verlossing van de zonde en de Heilige Geest, die het geloof werkt, niet minder dan de volwassenen toegezegd wordt. Zo moeten zij ook door de doop, als door het teken des verbonds, de christelijke kerk ingelijfd en van de kinderen der ongelovigen onderscheiden worden, gelijk in het oude verbond of testament door de besnijdenis geschied is, voor de welke in het nieuwe verbond de doop ingezet is. Tot zover de catechismestekst. Met het thema luidt dan ook het water van de heilige doop. Dat teken, dat beeld, wat leert het ons? In de eerste plaats wat het niet kan. En dat moet ons bewaren voor dwalingen. In de tweede plaats wat het betekent. En in de derde plaats wie het toekomt. Dus eerst wat het niet kan. Meent u, misschien heb ik het u wel eens verteld, maar het is toch goed om het nog eens te herhalen. Het was een jaar of 16, toen er op het alleronverwachts een jong meisje uit de brugklas van de middelbare school overleed. Ze fietste naar huis vanuit Gorkum naar Nieuwpoort. En het waaide hard die dag en een tak uit de boom viel precies op dat meisje. Flora heette ze. Ze raakte in coma en al spoedig werd bekend, ze zal niet meer beter worden. Ze zal sterven. Ik was toen als jongen bij de begrafenis aanwezig en nou, eigenlijk was ik gespitst op één ding. Ik hoop dat jullie dat herkennen, jongens en meisjes. Eén ding. Is dat meisje nu bij de Here? Had ze de Heer Jezus lief gekregen in haar leven?
Het viel mij op dat in de toespraak bij het graf werd verteld door een van de leidinggevenden van de jeugdvereniging, dat vlak voordat dit gebeurde, Flora naar hem was toegelopen. Het was een avond geweest die in het teken stond van de doop. En toen had ze gezegd, wat ben ik toch blij dat ik gedoopt ben. En toen dacht ik bij mezelf, ja, maar dan heb ik nog geen antwoord. Maar we zijn allemaal gedoopt. En eigenlijk miste ik bij mezelf die blijdschap over de heilige doop. Wat bedoelden ze daarmee te zeggen? Herken je dat? Jongens en meisjes, herken je dat? Ik denk, ja, waarom moet ik daar nou zo blij mee zijn? Ben ik dan zalig als ik gedoopt ben? Is door het water van de doop iets gebeurd waardoor al mijn zonden zijn weggenomen? Nou, we zullen zo horen dat dat niet het geval is. Dat water verandert niets in ons en met ons. En toch heeft die doop ons geweldig veel te zeggen. Wat dan? Wat zegt de doop vanmiddag, gemeente? Zult u eraan denken als de kindertjes worden binnengedragen? Dat u niet in de eerste plaats kijkt hoe lief ze zijn en wat voor kleertjes ze dan hebben en wie ze binnendragen enzovoort. Maar dat u verwonderd zult zijn. O God, u vraagt naar deze kinderen. Terwijl die kinderen niet naar u kunnen vragen. U zegt hen toe dat ze zalig kunnen worden, dat u gewillig bent om dat te doen. Vader, Zoon en Heilige Geest. En daarom geeft u ze een bijzonder teken. U zet ze apart van de wereld. En u doet dat niet met als doel dat ze verloren gaan, maar dat ze behouden worden. De doopgemeente als een pleitgrond. Heer, u heeft uw naam verbonden aan mijn naam. Vroeger zeiden de predikanten wel, ik herinner me dat wel uit mijn jeugd. Kinderen, laat je gedoopte voorhoofd maar aan de Heere zien. Daarmee bedoelden ze dit wat ik zojuist verwoordde. Later heb ik de ouders van Flora ontmoet. Veel later. Purk. Inmiddels waren al hun kinderen getrouwd. En het was dat bijzonder om dan met elkaar terug te blikken. En ik vertelde, ze had het gehoord in een preek en ik in Woerden had gehouden, wat het met mij had gedaan. Toen vertelde ze, ja, Flora, haar leven was een leven met de Heere. Dat was onze grote troost. De Heere nam haar tot zich. De doop, de toezegging was vervuld in haar leven. Kijk, daarom was ze zo blij dat ze gedoopt was. Want dan mocht ze ook op terugvallen. Dat is precies wat Luther zo vaak heeft gezegd. Als die werd aangevallen door de duivel en de duivel hem zijn zonde voorhield. En de duivel zei, Luther, denk jij nou echt dat je een kind van God bent? Moet eens kijken wat je allemaal hebt nagelaten. Waarin je tekort bent geschoten. En dan zei Luther echt op zijn Luther, ha, duivel, hou maar op. Je bent de helft vergeten. Je hebt een slecht geheugen, hoor. Het is nog veel erger met mij dan je mij allemaal voorhoudt. Maar ik ben gedoopt, duivel. Dan wees Luther op de toezegging van God. Hij doet niet naar mijn zonde. De doop was gaan functioneren in het leven
van Luther. Kijk, gemeente, dan zitten we in het hart van deze stof, van deze catechismus. Waartoe de doop dient. Hij moet functioneren in ons leven. Het moet een pleitgrond zijn en dat ook blijven. Nee, de doop maakt ons niet zalig. Heel veel mensen denken dat. Dat de doop je zalig maakt. Als ik maar gedoopt ben, ja dan zijn mijn zonden afgewassen. Dat is een dwaling waar ook de Romeinse kerk zich in ernstige mate aan schuldig heeft gemaakt. Waarom men ook de nooddoop heeft geleerd. Nooddoop wil zeggen dat als je ziet dat een jong kind zal gaan sterven en het is nog niet gedoopt, dan mag iedereen dat kind gaan dopen. Ook al bekleed je geen ambt, dan mag bijvoorbeeld de kraamverzorgster dat gaan doen. Want, het zou toch verschrikkelijk zijn als dat kind ongedoopt zal sterven. Kijk, dan, gemeente, dan ga je de doop in ernstige mate overschatten. Want de doop was de zonde niet af. Dat komt de doop niet toe. Want daar geldt, gemeente, wat we lezen in de profetie van Jeremia. Want al wiest gij u met salpeter. Dat is een behoorlijk bijtende stof, salpeter. En naamt u veel zeep, al zou je liter zeep gebruiken. Zo is toch uw ongerechtigheid voor mijn aangezicht getekend, spreekt de Heere, Heere. Nee, zeep niet, salpeter niet. Al zou je dagen, bij wijze van spreken, in een bad gaan liggen, dat maakt je niet schoon, niet rein. Vanmiddag zal dat ook gehoord worden vanuit het formulier. En dat wordt ook aan de ouders gevraagd. Zult u uw kind niet laten dopen? Uit gewoonte? Zonder erbij na te denken? Dat is nou eenmaal de gewoonte in onze gemeente om ook de kindertjes te dopen? Hoort erbij? Is mooi? Nee. Dan zondigen we als we dat op die manier doen. Maar er wordt ook gevraagd of je het niet zal doen uit bijgelovigheid. Bijgeloof. Zo, nou is mijn kind gedoopt. Nou hoef ik niet meer over de zaligheid van mijn jongetje, van mijn meisje in te zitten. Het is gedoopt. De zonden zijn afgewassen. Nee, dan zondigen we ook. Als we dat zouden denken en we zouden ons kind kunnen misleiden. Ze zeggen, kind zit er maar niet over in hoor. Je bent gedoopt, dus het komt goed met je. Tegelijkertijd, gemeente, zit er een geweldige, rijke symboliek verbonden aan de doop. Het bad der wedergeboorte hoorden we. De afwassing. Water, hoe vaak wordt het al in het Oude Testament gebruikt als een beeld van wat Christus gaat doen? En dan komen we vanzelf nu bij onze tweede gedachte. Wat het wel doet. Meenten, soms hebben we wel eens de neiging om er vooral te vertellen wat het allemaal niet is. Misschien herken je dat wel. Wat het allemaal niet is. Maar daar moeten we het niet bij laten. Nee, we moeten ook vertellen wat het wel is. En zo is het ook met de doop. En daarom gaat de catechismus verder, heel onderwijzend, heel didactisch. Wat is het dan wel? Met het bloed en de geest van Christus gewassen te zijn. Want we hadden het toch over een bad. Een bad. Als je een bad gaat kinderen, dan betekent dat toch iets? Dat je schoon wordt, maar ik heb net gehoord dat het water van de heilige doop mij niet schoonmaakt van mijn zonde. Nee.
maar wat dan wel? Wat moet ik er dan van leren? Wel, dat is precies wat dat meisje Flora had geleerd in haar leven. Het is, antwoord, het is vergeving der zonde van God. Vergeving van zonde. Vergeving. Niet snel verder lezen. Vergeving. Wat is vergeven? Vergeven is wegdoen. Wegdoen. Vergeven is ook wel bedekken. Ik bedek uw zonde, zegt de Heer. Ik doe ze weg uit mijn geheugen, zegt de Heer. Ik werp ze weg. Zo ver van me vandaan. Dat ik ze nooit meer in herinnering zal roepen. Dat is vergeven. Wegdoen. Dus het is vergeving der zonde van God. Uit genade. Weer zo'n woordje, genade. Weet je, wat ligt daar veel in, hè? Hoef gewoon maar die woorden van de catechismus te spellen en te overdenken. En ze aan de Heere voor te leggen als u het geheim er niet van kent. Of als u zegt, wat ken ik er weinig van? Leren me toch meer ervan, Heere. Leg ze maar voor aan de Heere. Heere, doe me die volle betekenis ervan. Zin. En dan hebt u het al, hè? Onderwijzen. Maar ook meer zekerheid geven. Verzegelen. Genade, ja, genade. Uit genade zijt ge zalig geworden. Genade, wat is genade? Genade. Dat betekent, je hebt het niet verdiend. Amazing grace. Dat is een lied. Verbazingwekkende genade. Het doet verbaasd aan. Dat u niet doet naar mijn zonde, Heere. Het betekent gemeente dat je dus ook je zonde ziet. En dat die zonden zijn gaan wegen. En dat zonden schuld werden. Een last niet te dragen. Die je te neerdrukt. Waarvan je zegt, o God, ik sta schuldig aan uw heilige wet. Ik heb uw wet overtreden. Ik ben een zondaar. Dat kun je gemeente voor God alleen maar belijden met een gebogen hoofd. Met een hart dat daar om weent. Hoef je niet altijd te zien hoor. Maar dat is van binnen wel zo. Het geeft verdriet. Dat ik dat toch ben, Heere. Dat ik zo geworden ben. Want zo was het niet. Adam heeft u goed geschapen. Dat wordt ook jou. Dat wordt mijn schuld. Schuldenaar voor God. En dan probeer je op allerlei manieren te reinigen. Toch? Of niet? Heere, ik beloof u beterschap. U verdient zoveel beter. Die boezemzonde, weg ermee. De wereld, zo zeiden ze dan vroeger wel, krijgt een scheidbrief. De brug is opgehaald. Je kunt niet meer mee in zoveel dingen. Je wil heilig voor God gaan leven. Want dat verdient hij. Maar oh, wat valt dat tegen? Hè? Want de zonde zit van binnen. En je komt erachter, het zijn niet alleen mijn daden. Maar het zijn ook mijn gedachten. En het zijn ook de lusten. En dan brengt de Heilige Geest je wel op je knieën. Heere, het wordt nooit meer wat met mij. Alles afgesneden, zeggen we dan wel. Kent u dat zo? Die uitdrukking, een afgesneden zaak. Daar wordt mee bedoeld. Geen uitvluchten meer, geen mogelijkheden om zalig te worden buiten het bloed van Christus alleen. Dat is een afgesneden zaak, gemeente. De alle hoop me gans ontviel, dat niemand zorgde voor mijn ziel. Niet mijn tranen die ik plen kunnen me redden, zo eens iemand. Maar alleen
U, o Heer Jezus Christus. Kijk, ziet u gemeente, dat begonnen we vanmorgen ook mee, hè, toen de wet werd aangekondigd. Ja, het is belangrijk dat we ook dat niet uit gewoonte aanhoren, maar dat we er intens, intrinsiek bij betrokken zijn. En dat als we die wet horen voorlezen, mijn hart zegt, o God, ik sta schuldig aan uw heilige wet, die goed is, volmaakt is. Want u bent volmaakt. Dat doet mijn hoofd buigen, dat doet me bukken. Maar als het goed is, doet me dat ook verlangen. Weer opnieuw en weer opnieuw en weer opnieuw. Naar het bloed van Christus. Dat reinigt van al die overtredingen. Die ik ook dagelijks nog doe. De wet die mij de toevlucht doet nemen tot Christus. En dat... De wet die een tuchtmeester is tot Christus. Maar die ook een leefregel is om die te doen uit dankbaarheid. Heer, als u dan wil dat ik zo zal leven. U alle liefde waardig schatten. Wil gij mijn rechterhand woord vatten? Ja. Wat zal ik de Heer vergelden? Vooral zijn weldaden naar mij bewezen. Weet u, dan wil ik leven zoals Christus geleefd heeft. Ja, dat leert de heilige doop ons, gemeente. Dat staat hier. Vergeving van zonde, van God uit genade ontvangen door het bloed van de Heer Jezus Christus. Alleen zijn bloed reinigt van alle zonde. Zijn bloed, ja, niet te bevatten. Het bloed is de samenvatting van het lijden van Christus. Bloed dat reinigt, dat de zonde afwist. Diepe bloed, schrijft apostel Petrus. Diepe bloed. Kostbaar bloed. Het heeft de hoogste prijs gekost. De prijs van Gods enige zoon. En terwijl hij, zo gaat de catechismus verder, in zijn offerande aan het kruis voor ons, voor de ware gelovigen, voor de christenen, de echte christenen, uitgestort heeft. Dat is het eerste. Dus... Dat is rechtvaardigmakend, gemeente. Dat is reinigend. Dat is vredegevend. Dat is zondebedekkend. Dat doet me opspringen van vreugde. O God, heeft u dan niets meer op mij aan te merken? Nee, zo lezen we ergens anders in de catechismus. Nee, alsof je zelf betaald hebt. Zo persoonlijk wordt het je toegerekend. Ik heb voor u voldaan. Alles, alles, alles. Ja. Kinderen, ik denk dat jullie echt wel eens een keer met papa en mama of met opa en oma ergens gaan eten. En dan na afloop, dan komt de rekening. En dan pakt papa of opa de portemonnee en zijn pasje. Of komt dan het geld en betaalt. En dan mag je zo van tafel weglopen. Want papa of opa heeft voor jou betaald. Dan zal niemand zeggen, oh jongetje, kom jij eens terug. Je hebt niet betaald. En als het wel gebeurt, kun je zeggen, ja, maar mijn papa heeft betaald. Of opa heeft betaald. Oh ja, dan is het goed. En dat is nou ook het geestelijke zo. Met eerbied gesproken natuurlijk. Hè. Dan mag een gelovige, een christen zeggen, alles, alles is betaald. Meent je... Zult u zo vanmiddag ook naar de doop kijken? Biddend of de Heer het wil zegenen? Heer, wilt u me erdoor onderwijzen? Maar ook het geloof als u dat mocht ontvangen, dat zo bestreden kan zijn, dat zo aangevochten kan zijn, dat zwak kan zijn. Wilt u het versterken? Of als het wel sterk mag zijn, dat u daarin de eer mag krijgen. Dat er nog meer vreugde in mijn hart mag zijn. Vanwege zo'n grote weldaad. Dat ik iets ervan mag proeven in mijn hart. Van dat lied dat gezongen wordt voor de troon. Gij hebt ons goden gekocht. Met uw bloed, met uw dierbaar bloed. En dat is het lied van de verloste. Zo lezen we in het boek Openbaring. Dus gemeente, het is... Het is onderwijzend en het is ook
verzegelend, zekerheid gevend. En dan het tweede aspect wat hier genoemd wordt, is de heiligmaking. Daarna ook door de Heilige Geest vernieuwd en tot lidmate van Christus geheiligd te zijn. Dus vernieuwd, daarom nieuwe geboorte, een nieuw mens. Je bent een nieuw mens geworden door wedergeboorte. Nieuwe mens. En tot lidmate van Christus geheiligd. Je bent apart gezet om een lidmaat van Christus te zijn. Wat is dat, een lidmaat? Nou, dat is dit, is een lidmaat, een arm of een been. Ja, om een arm of een been te zijn van het lichaam van de Heer Jezus. Ben jij dat, bent u dat? Mag je zeggen, ik mag zo'n hand voor hem zijn? Thuis in mijn gezin? Ik mag zo'n voet voor hem zijn? Mijn mond is voor hem, mijn ogen zijn voor hem. Dat is heilig maken, gemeente. Maak het maar heel praktisch met uw zintuigen. Met uw denken, uw spreken, uw doen. Op dat, zo lezen we dan verder, wij hoe langer hoe meer de zonde afsterven. Ja, die oude mens is nog levend. Dat is de oude mens. Maar er is ook een nieuwe mens. En in een godzalig, onsterfelijk, onstraffelijk moet ik zeggen, onstraffelijk leven wandelen. En dat leidt tot die eeuwige onsterfelijkheid, inderdaad, het eeuwige leven. En dat is het. Dus rechtvaardigmaking, heiligmaking. Gemeente, we hebben gelezen Colossenzen 2. U vindt het ook in Romeinen 6 terug. En daar maakt Paulus duidelijk dat niet de besnijdenis meer moet worden vastgehouden, ook zeker niet moet worden opgelegd aan de heidenen die christen werden. Nee, waarom niet de besnijdenis meer? Omdat het bloed gevloeid heeft. Christus heeft alles voldaan. En dat bloed hoeft niet meer te vloeien. Daarvoor is de doop in de plaats gekomen. De doop, een onbloedig teken dat niet alleen aan de jongetjes wordt bediend, maar ook aan de meisjes. Het water. De eerste christengemeenten, en er zijn nog steeds landen waar het gebeurt. Ik heb u een plaatje meegegeven op de liturgie. U kunt het ook vinden in het Reformatorisch Dagblad. Nog niet zo lang geleden was er een foto afgedrukt van dominee Zipro, die in Guinea in een rivier christenen doopt. Echt door onderdompeling. Dat is een vorm waarin de doop bediend kan worden, mag bediend worden. Besprengen mag ook, doen wij. Water door middel van besprengen. Maar die onderdompeling inderdaad is wel heel veelzeggend. En daar wijst de apostel op in Colossenzen 2 en in Romeinen 6. En dan zegt hij, met Christus begraven worden en met Christus opstaan. Zoals je ondergaat in dat water, wil zeggen sterven. Sterven, die oude mens moet sterven. En een nieuwe mens moet opstaan. Die symboliek was heel rijk, ook aanwezig in die vroege kerkgemeente. Men ging dan als doopeling, nadat men zo'n 2 jaar catechisatie had gekregen, men ging dan aan de westkant van het bad het water in. Men daalde dan af in bepaalde zwemkleding. En dan ging men ten onder en aan de oostkant stapte men er weer uit. En daar kreeg je een witte mantel aangereikt, een soort witte badjas. Die deed men dan aan en dat was een teken van reinheid. U moet nu leven als een reine, om dit te doen uit dankbaarheid. Ja, maar doe ik dan nooit geen zonde meer? Nou, de intentie is dat je het niet meer wil. Maar je doet het wel. Daarom zegt de Heer Jezus tegen Petrus, je hebt het nodig, Petrus, dat ook je voeten steeds weer gewassen worden. Je bent al rein, maar je voeten worden iedere dag weer vies. Daarom moet ik je voeten wassen. Dat is de dagelijkse reinigmaking die nodig is. Dat is de symboliek, gemeente. Dan gaan we naar onze laatste gedachte. Aan wie komt het toe? Wie krijgt nou dat teken en dat zegel? En dan wordt het natuurlijk heel spannend in de discussie met de baptisten. Die leren dat de kinderdoop niet bijbels is. Ze zeggen, je moet geloof hebben. En dat kan toch alleen als je groter bent, als je
volwassen bent. Je moet toch een bepaalde leeftijd daarvoor hebben. Dat blijkt toch wel uit die kameling bijvoorbeeld. He, die moest eerst belijden dat hij geloofde. Toen kon hij pas gedoopt worden. En het blijkt toch ook uit die tekst. Wie geloofd zal en gedoopt zal zijn, die zal zalig worden. Ja, misschien heeft hij ook wel die gedachte. Ja, daar zit toch wel wat in. Nou, gemeente, wij dopen ook volwassen mensen. Als ze nog niet gedoopt zijn als kind. En dan vragen we hetzelfde als het aan die kameling werd gevraagd. In Handelingen 8. Geloof je dat? Want zonder geloof mogen we niets doen en zeker niet het sacrament van de heilige doop ontvangen. De Heer vraagt naar geloof. Ja? Ik kom zo nog even erop terug. Maar laat dat duidelijk zijn. Het doopformulier voor de volwassenen is daarom anders, wat betreft dit aspect, dan het doopformulier voor de jonge kinderen die gedoopt worden. En dan die tekst, wie geloofd zal hebben en gedoopt zal zijn, die zal zalig worden. En wie niet geloofd zal hebben, die zal verdoemd worden. Dan hoort u het al, niet de doop maakt zalig, alleen wie niet gelooft. Het sacrament komt erbij. En dat staat in het teken van het zendingsbevel. Nee, Jezus zegt, ga uit, ga preken. En wie komen het eerst tot het geloof? Ja, de ouders natuurlijk. Volwassen mensen. En dat zijn bijna allemaal volwassen mensen die nog nooit gedoopt zijn. Die moeten gedoopt worden, die in de eerste plaats. Maar dan komen ze met hun kinderen. Misschien denkt u, ja, maar dat lees ik nergens in de Bijbel, dat ze met hun kinderen komen. Het zijn allemaal volwassen mensen. Ja, maar het is... Het is een staande praktijk geweest, al met de doop onder Johannes de Doper. De proselietendoop die toen al bekend was, dat waren heidenen die zich voegden bij het Israëlische volk, die gedoopt werden. Ik heb gelezen dat in het proefschrift van dominee Posse, wat ik u echt kan aanbevelen, daar staat zoveel in over de kinderdoop, dat men ook al met hun kinderen kwam. Dat die proselietendoop niet alleen de volwassenen betrof, maar ook de kindertjes. Dus het was al een praktijk die bekend was. En dan zien we volgens dat de eerste christengemeente. Ja, tot aan de tijd van de wederdopers het heel gewoon hebben gevonden. Het heel aanvaard was dat ook de kindertjes werden gedoopt. Daar was helemaal geen discussie over. En een hele huis werd gedoopt, lezen we wel 4 keer. De oikoi-teksten, Grieks oikoi voor huis. Het hele huis. Wie waren lid van het huis? Dat waren de slaven en de kinderen natuurlijk. Ook de allerkleinste kinderen werden dan gedoopt. Iedereen in het huis. Als een slaaf werd gedoopt, maar een kind niet, dat was onbestaanbaar. Het is een staande praktijk. En iets, gemeente, dat zo vanzelfsprekend is. Waar ook nooit 1 vraag over gesteld is op bijvoorbeeld het eerste convent. Helemaal niet over de doop werd er gesproken aan kinderen. Wel over de besnijdenis, maar niet over de doop. Het was helemaal geen issue. Ja, dan hoef je daar natuurlijk ook niet apart van te zeggen, vergeet de kinderen niet. Als je het al doet, hoef je dat niet te zeggen. Nee. Nee. Ik hoef vanmorgen niet tegen u te zeggen, zult u niet vergeten om te luisteren. Nou, mag je best een keer zeggen hoor, maar als iedereen luistert is het een beetje raar te zeggen. Luistert u? Ja, maar dat doe ik toch. Iets wat we al doen. Dus die gedachte, neem die eens even mee. En dan gaan we het meer theologisch bekijken. En dat heeft alles te maken met wat betekent die doop nu? En dat maakt alles uit voor het antwoord op de vraag of ook kinderen gedoopt worden. Lees die maar mee, nog een keer naar het antwoord van de laatste vraag. Zal men ook de jonge kinderen dopen? Ja, het. Want mitsdien zij zowel als de volwassenen in het verbond Gods en in zijn gemeente begrepen zijn, en dat hun door Christus bloed de verlossing van de zonden en de Heilige Geest, die het geloof werkt, niet minder dan de volwassenen toegezegd wordt.
Zo moeten zij ook door de doop als door het teken des verbonds der christelijke kerk ingelijfd en van de kinderen der ongelovigen onderscheiden worden, gelijk in het oude verbond of testament door de besnijdenis geschied is, voor de welke in het nieuwe verbond de doop ingezet is. Meent er, in ons formulier wordt gezegd, zoals de kinderen ook in Adam zijn gevallen, in zonde zijn ontvangen en geboren, zo zijn ze ook in Christus geheiligd, apart gezet. Apart gezet niet zonder reden, weet u nog? Zo begonnen we. Met een doel. Waarom zet ik mensen apart in een klas? Kinderen, de school is weer begonnen. Waarom zitten jullie met elkaar in een bepaalde klas? Ja, om iets te leren. Precies. Met een doel. Dat je aan het eind van het jaar de leerdoelen hebt behaald. En die zijn ieder jaar weer anders. Daarom zijn er verschillende groepen, verschillende klassen. De Heer heeft ons apart gezet. Ook de kleintjes. Ook de babytjes. En daarbij heeft hij een toezegging gedaan. De toezegging dat hij onze God in Christus Jezus wil zijn. Niet alleen als schepper, maar ook als herschepper. Dat hij de zonden wil vergeven. Zoals Willem Telik het vaak zei in zijn preken. Hij is 10.000 maal gewilliger om de zonde te vergeven dan wij gewillig zijn om tot hem te komen. En de wedergeboorte maakt hij ook gewillig om tot hem te komen. Gemeente, het grote verschil tussen de geloofsdoop, zoals die wel genoemd wordt, en de doop zoals wij hem leren, dat geldt zowel voor de kinderdoop als voor de volwassen doop, is dat niet het accent ligt op wat de gelovige doet of wat het kind doet, maar op wat God doet. Ook bij de volwassenen, niet vergeten. Ook bij de volwassenen die gedoopt wordt, gemeente, die komt niet naar het doopvond om daarmee te zeggen, en nu wil ik aan iedereen duidelijk laten zien door middel van mijn doop dat ik echt geloof. Nee, dat doet die volwassene niet. Hij komt wel in geloof, als het goed is, maar hij komt om de toezegging van de Heere, om die verzegeld te krijgen. Dat is het grote verschil met het baptisme. Maarten Luther heeft wel gezegd, ik zou wel 100 keer gedoopt moeten worden. Als ik steeds weer opnieuw moet belijden dat ik reiniging nodig heb. Maar we dopen 1 keer. Je wordt 1 keer ingelijfd in de gemeente van Christus. Dus Maarten Luther zegt, nee, dat is niet nodig. Dat kan niet. 100 keer gedoopt moeten worden. Gemeente, welke troost geeft het mij als ik vertwijfeld ben of ik wel een echt kind van God ben, of ik een christen ben, of ik me niet vergist heb. Als dan iemand zegt, ja, maar je hebt je toch laten dopen? Ja, dan zeg ik dan, ja, maar dan heb ik dat wellicht onterecht gedaan. Dan had ik me niet moeten laten dopen. Ziet u, dan zoek ik de troost, de vastheid in mijn doop. Maar waar uw gelovige zegt, ja, maar toen ik een kind was, of toen ik volwassen gedoopt werd, toen heeft de Heere zijn toezegging aan mij verzegeld. Een zegel van echtheid. Zo waarachtig als ik leef. Zo waarachtig als ik mijn woord tot u spreek. Mijn toezegging tot u doe. Wie tot mij komt, zal ik geenszins uitwerpen. Ik zal uw zonden wegnemen. Ik zal u wassen. Al was u, al waren uw zonden rood als karmozijn. Ik maak u tot wit wol. Zo reinig ik. Die belofte, gemeente, die doet de Heer. Dus het gaat om zijn toezegging. En gisteravond bij de doopzitting, gisteravond heb ik dat nog een keer genoemd. Het voorbeeld, ik heb het al vaker gedaan. Stel dat hier een opa is met oma. En die hebben een geweldig besluit genomen. We gaan al onze kleinkinderen gaan we een mooi bedrag geven. Nou, laat ik het niet te gek maken. Van 200 euro per persoon. Kom maar, alle kleinkinderen maar allemaal komen. Stel dat er net een babytje geboren is. En opa en oma zeggen, ja, die krijgt niks hoor. Die is nog zo klein.
Ja, zegt mama dan, wacht eens opa, of papa in dat geval, wacht eens, kijk eens, hier is een spaarpot hoor. Dat geeft niks dat onze kleine nog zo klein is, maar we hopen dat die groter mag worden. U mag die niet overslaan. Dat vinden we allemaal heel terecht. Gemeente, zal de Heere dan die kleine kinderen overslaan in zijn toezegging? Paulus zou zeggen, dat zij verre.